Welkom bij de hoogtepunten. Ja, mocht je afvragen, hier ben ik. En Mattie, die staat voor een gouden wand. Er is een hele metamorfose geweest vanwege de top 500 van het Foute Uur. Ik vind het er niet uitzien, maar dat mogen we zeker niet zeggen. Heb je nog getonkt? Nee, even niet. Tenminste. Mattie en Marieke. Op de een of andere manier, ik moet nog helemaal mijn hele lijf staat nog in slaan. Zullen we heel even een moment van rust? Oh, ja. Even. Gaat iemand? Want hij had zijn ogen dicht. Reizen in je woonkamer neerzetten. Ja. Ja. Wat heb je gedaan? De Televizier Talent Award en de Radioring. Jij? Ja. Eén award is een Marconi Award voor aanstormend talent. Die is heel oud. Ik hoor toch hier weer mediaprijzen voorbij komen. Ik heb alleen de medaille van het lokale showtoernooi in Breda. Thuis hangen. Nou, het is toch ook iets fantastisch om trots op te zijn. Dat was ook werk hoor. Echt hoor. Dat is niet makkelijk. Ik denk dat als mensen naar ons weekoverzicht kijken, dan krijgen ze een epileptische aanval. En ik ook. Even wennen, jongens. Hè? Je mag echt blij zijn dat je met je rug naartoe zit. Je mag sowieso blij zijn dat je iedere dag dit uitzicht hebt. Dat is waar. Daar ben ik voor me ook zeer gezegend mee. Oké, plassen. Ondergoed naar beneden. Ik ga zitten. Zit de deksel nog op de wc? Oh, die heb ik ook wel eens hier, ja. Vol met mijn blote kont met die deksel. Met je voet op de deksel geplakt. Dan voel je je toch zo dom. Ik heb het wel eens gehad in de kroeg en dat ik het er ook gewoon liet lopen. Ja. Ja. Plas jij zittend in de kroeg? Ik kon niet meer zo goed staan. Snap ik, ja. Jij bent vandaag ook een beetje gekleed met de Spaanse slag. Ja, ik heb een rode jurk aan. Ik vraag me alleen af, waar zijn je castagnettes? Want dit is echt... Ik mis die spiegel heel erg. Ja, ik ook. Maar je ziet er supergoed uit. Echt hoor, Arnie. Rooie gok van de zon. Nee, nu of helemaal niet. Ik heb nu helemaal geen rooie gok. Arnie, je hebt hartstikke rooie gok. Oh, het is dat ik zo'n dikke huid heb, hè, jongens. Menig ander was hier jankend weggelopen uit deze show. Al kindernamen bedacht hebben, terwijl je nog niet eens in verwachting bent. Nee. Welke categorie? Want dan zou ik kunnen kijken of wij een beetje comparable zijn. Hoezo? Echt, over de leuk. Stel dan dat jij een hele andere naam noemt dan ik en ik. Dan heb je toch geen probleem of wel? Nee, dat is ook eigenlijk zo. Dan heb ik nog even opgezocht wat je ook weer moet doen als het dus onweert. En je staat bijvoorbeeld in een open veld. Moet je nou wel of niet bij een hoge boom gaan staan? Nee, natuurlijk niet. Nee, ja. Blijf uit de buurt van hoge punten. Maak jezelf zo klein mogelijk. Ga gehurkt zitten met de voetjes naast elkaar. Ja, super. Maar verder hebben we een hele intelligente nieuwslezer. Nee, die zichzelf buiten prima redt. Iedereen kan zichzelf coach noemen. Je hebt natuurlijk geen diploma nodig. Zou je morgen voor coach willen worden? Wel, ja. Ja, een opruimcoach. Wij kunnen morgen een bordje op de deur hangen. Nou, ik niet. Maar je hebt een foto geplaatst met eigenlijk een betraand gezicht en uitgelopen make-up. Ik vond het ook een prachtige foto. Ik was in mijn eentje naar de bioscoop en het raakte mij gewoon weer heel erg. Maar waarom moest je dan huilen? Ja, ik vond het zo'n mooie film en de eenzaamheid die hij in zijn leven heeft gekend. Het greep me helemaal aan. Ik dacht nog even, heb je geparkeerd in Amsterdam? Heb je volgens je Parkmobile aan laten staan op de Keizersgracht, weet je wel? Had je ruzie met Kiki, waren de dadels op bij de supermarkt? Wat was er toch aan de hand? Jongen, nou, de avocado's waren allemaal niet rijk. Ja, dat precies. Vond ik wel rot, ja. Oh, verschrikkelijk. Daddy finger, where are you? Heb jij rammelende eierstokken of zo? Ik krijg gewoon heel veel tips van ouders sinds dat ik Baby Shark draai. Die zeggen, je moet deze dan ook draaien. Maar Mattie, jij hebt geen kinderen. Nee, maar het is toch heel grappig dat heel de file nu helemaal knettergek wordt. Dat iedereen dat liedje in zijn hoofd heeft. Ja, dat is en dat waar, al die kinderen op de achterbank helemaal loco gaan. Ja. Daar doe ik het voor. Nou, een one night stand kan ik ook wel eens aan mijn moeder vertellen. Echt waar, joh? Zeg ik, mam, dat kun je toch wel aan? En zeg moeder, ja hoor, zeker. Oh. Komt jouw moeder wel eens naar jou met de vraag... Ik heb nu een man ontmoet. Wat vind jij van hem? Hard to get, mijn moeder. Zou jij het leuk vinden als ze toch nog eens een date heeft? Ik zou dat echt hartstikke leuk vinden. Dus het is meer dan welkom. Maar man in Nederland, blijf van mijn moeder af. Je moet eerst langs mij. En dan voor... Zo. Oh, Annie. Zag je daar? Even mis. Ik zag jou niet. Zit je lekker op allemaal knopjes te drukken? Zo. Zullen we de gordijntjes omhoog doen? Arme tierige gordijntjes. En de luikjes zijn weer toe. En wijn voorproeven in een restaurant? Ja. Ja. Ja, maar dan altijd gewoon zeggen, ja, is goed. Ja. Ik ben niet kundig als het om wijn gaat. Nee, je kan bij mij bocht inschenken. Ik proef het toch niet. Nee. Ja. En waarom is het alleen maar wijn? Waarom mag je een biertje niet voorproeven als je een speciaal biertje bestelt? Ja, of je koffie. Ja. Bij het tankstation. Nee, ja, ik proef toch iets. Ja, nee. Dit geef ik terug. Ja. Heb jij een lijstje bijgehouden van de meisjes met wie je hebt gezoend? Heb je nee. Ergens? Nee? Oh. Nee, maar dat past ook echt op zo'n gele sticky note. Dat past op een postregel. Is dat echt zo? Waar zou ik aan moeten denken? Ik denk dat het rond de 10 à 12 zit. Oké, ja, dat is inderdaad niet zoveel. Nee, dat is niet veel. Ja. En jij? Met hoeveel ik heb gezoend? Ja, moet er een nulletje achter of niet? Oh. Zeker.
130? Nee, ik denk wel 100. 100? Ja, ik denk, 100. Ja, misschien wel 120. Ik weet het niet. Is dat heel veel? Ja, dat is veel. Hè? Ja, voor het eerst. Was het... Jij geeft je tong gewoon alleen maar aan de meisjes die het echt verdienen. Nou, die zijn, dat jij nog een tong hebt, verbaasd me. Godkanons. Daar waren ze weer, jongens. De hoogtepunten voor deze week. Heb je nou weer dit aan? Je hebt al weken dit aan het einde van het filmpje. Allemaal. Je kind rechtop in de hoek zetten. De rek is eruit, jongens. Het is allemaal achter elkaar opgenomen, dit. Komt in het internetmuseum, het bloesie. Mattie en Marieke. Q-music. Mattie en Marieke.